zoals de voorbereidingen hebben plaatsgevonden. Ik zou niet weten verder hoe dit te beschrijven. En dat het woord overgelaten kan worden aan de uitgenodigden, dat ze vragen hebben te kijken en hoe we ze kunnen beantwoorden. Dat mensen zal kunnen begrijpen wat er gaande was, wat gebeurd heeft. Ik heb na 2 algemene ledenvergaderingen in Miami ben ik gisteren hier naartoe gevlogen om de situatie te evalueren, te ondersteunen en zo goed mogelijk aan te pakken. Gezondheidszorg van iedereen, gezondheid van iedereen te waarborgen en ze zo spoedig mogelijk thuis te kunnen krijgen. Dank. Ik denk dat we ook eerst het woord geven aan Leandro die hier in de groep is. Hij is een van de aanvoerders en ik denk dat hij ook belangrijk is dat Leandro zijn zegje doet op dit moment. Leo? Bon dia, goedemorgen. Ja, ik vind dit persoonlijk vind ik het heel jammer. Het is echt een klap voor ons. Ik denk toch ook wat de president zegt, we hebben ons goed voorbereid. En dan zie je af en toe een paar berichten wat voorbij komen dat wij beter hadden kunnen voorbereiden, dergelijke met onze vakanties. En ik denk toch met de wereld die er nu is, met de COVID die nu loopt, dat je dat overal kan krijgen. En ik denk toch dat het eigenlijk, ja, het is iets wat ons heel hard heeft gepakt op dit moment. Want ik denk toch dat we veel kans hadden. En als ik kijk naar de groep, hoe hard de groep werkt en hoe devastated de groep is eigenlijk, denk ik toch dat we als familie een hele harde klap hebben gehad. Dus ja, bij deze, ik wil gewoon... Ja, ik heb er eigenlijk geen woorden voor. Ik bedoel, we hebben alles geprobeerd. Ik wil Hasna ook bedanken. Ze heeft alles eraan gedaan om toch met de spelers die we hadden, om de wedstrijd te spelen. En het is op een of andere manier is het niet gelukt. Maar we moeten doorgaan. Ik bedoel, we moeten achter elkaar staan als één van familie en zorgen dat we hier sterker uitkomen. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Ik bedoel, we zijn nu met z'n allen ook in deze gesprek. We moeten elkaar steunen en we moeten met doorgaan. Want als we nu gaan opgeven, nou, alles wat we zijn begonnen, dan zou het toch heel jammer zijn. Want ja, Patrick die komt er ook bij, de trainer komt erbij, die heeft ons geholpen. En die gaat waarschijnlijk nu ook heel veel horen dat hij het niet goed heeft gedaan, dat het slecht is gegaan. Maar wij staan volledig achter de trainer, wij staan volledig achter de president. Want ik denk toch dat hun ons een platform gegeven hebben waar we van moeten groeien en beter moeten worden. Dus ja, ik wou hun hierbij bedanken. En ja, eigenlijk, ik wil geen sorry zeggen, maar ik wil gewoon hopen dat we met elkaar verder kunnen eigenlijk. Mooi gesproken. Mooi, dank u wel, heer Bakoene. Ik wil even voorstellen of er mensen zijn die graag wat vragen willen stellen. Geef me even de ruimte. Geef me even de ruimte. Karl Ruiter, graag je microfoon uitdoen. Alle microfoons uit. 1 microfoon. Degene die praat, die houdt de microfoon aan. Dank je. Ja. Feliz dia. Com feliz por estar obviamente nós temos a situação aqui. Karl Ruiter. Goed, voor toe respect. Maar de GS, ik heb de GS gevraagd even het woord van haar te nemen om jou te vragen je microfoon uit te doen. Om haar het woord terug te geven en dan zij beoordeelt wie spreekt. Oké, maar je microfoon moet uit, want anders krijgen we heel veel geruis.
Bon, dat is wat ik wil vragen. Dank je, JS. Het woord is aan u om verder de vergadering te leiden. Dank je. Dank u wel, presidente. Miquel Abisa en media. Es una cuta participar, por favor, Isaman, nos tiene un poco bon organizado. Dame ahora nos otorgamos palabra, visa di qua media, botai bo number, introducibo mes, entonces stelbo pregunta. Corto y conciso. Dank je. Inderdaad, señor Carl Ruiter, es mesora e oportunidad, señor Ruiter. Feliz dia a todos, feliz fim de semana, não tour. Me quer essa pergunta aqui na Asna aqui é situação aqui obviamente uma situação que nós não estava daqui. Conta-nos de com a coisa que a chega aqui não então como estão a purba toch de pora contrarrestar inteira situação aqui para toch nós por aí uma seleção. Conta-nos de inteiro processo aqui para nós passar com qualquer cara. Carl, Ok, sim, dank dank u u wel. palabra. Carl, dank je. Asna, sorry om je te interromperen. We hebben Patrick die het Nederlands spreekt. En we hebben Leander die zowel Papiaments in Nederlands en ook Haast en ik dat behoorden. Ik zou het graag iedereen vragen om het ook in Nederlands te kunnen stellen dat Patrick als headcoach het kan volgen. Okay. Vooral als je vraag inhoudt van wat er gaande is, waarom is gebeurd, hoe is het zo gegaan enzovoort. Dan kan hij het ook weten waar het over gaat en waar hij dan zijn zegje, zijn toedracht of wat gegeven ook mee kan doen. Daarom is Patrick ook erbij. Dank u. Iedereen graag in Nederland, kan Nederlands Papiament zijn, maar ook dat Patrick het kan volgen. Dank u wel. Okay. Sorry dat ik jullie eventjes in de reden ben gevallen, maar even gewoon om richting te geven. Oké. Ja, dus met andere woorden, wat is er eigenlijk allemaal gebeurd met die situatie en wat hebben jullie toch gedaan om toch die wedstrijd te kunnen spelen? Nou, ik zal even bij het begin beginnen. Dus ook op verzoek van de voorzitter dan in het Nederlands. Mocht er Papiamentstalige media zijn die het niet helemaal kan volgen, of omdat er best wel specifieke dingen zijn, geef dat ook gewoon aan. En toen was het in de Papiamento nos expliquen. No problem. Laten we bij het begin beginnen. We zijn midden in een pandemie. We zitten nog midden in de COVID-tijd. Het leek even alsof de hele wereld terugging naar normaal, maar dit is ook weer een hard reality dat dat niet zo is. En waarom vertel ik dit? Want er wordt gevoetbald al 1,5 jaar in de pandemie en wij hebben als Curaçao zijnde vanaf het begin voorzorgmaatregelen genomen, zodat we in een strikte bubbel opereren, always. Dus dat betekent ook dat wij vaker testen dan per se required is van zowel de FIFA als de CONCACAF. Wij testen onze spelers om de 2-3 dagen PCR om juist voor het geval er wat zou zijn, op tijd te kunnen zijn. In dit geval hebben we te maken gehad met, dat weten we niet, COVID die out of nowhere kan verschijnen. We hebben een routine test gedaan op verschillende data. De eerste 3 testrondes was er absoluut niks aan de hand. De testronde daaropvolgend hadden we 1 COVID-geval die meteen geïsoleerd is. Verder, we hebben contact gehad met CONCACAF, was er niks aan de hand. De rest van de selectie was gezond, fit. Ronde daarna ook niks aan de hand. En toen kwamen we opeens in een testronde, een routine testronde in Dallas met enkele COVID-gevallen. En dat is ook belangrijk om te vermelden, omdat er verschillende verhalen de ronde doen. Daar zijn we ons van op de hoogte. Op zo'n moment, wat ga je doen? Je gaat isoleren en je gaat de protocollen volgen van zowel de World Health Organization, CONCACAF, FIFA en onze eigen COVID-protocollen die heel streng zijn. In de tussentijd zijn wij natuurlijk ook bezig geweest met de jongens die gezond en fit waren, ready te hebben. We zijn gewoon doorgegaan tot aan gistermiddag met het idee dat we vandaag de wedstrijd zouden spelen. En dat ook heel belangrijk is voor iedereen om te weten. Tot aan gistermiddag was Curaçao van plan nog op te spelen. Maar uiteindelijk kom je dan in een situatie terecht waar je met CONCACAF in overleg bent. En we zijn meegedeeld dat ondanks het aantal negatieve COVID-gevallen, want we hebben voornamelijk ook gekeken naar wat gebeurt er in dit geval mocht het verspreiden. We hebben met CONCACAF gesproken, we hebben de mogelijkheid gekregen om meer spelers op te roepen. Dus die mogelijkheid zou er ook zijn geweest. Die was er, sterker nog. Maar dan kom je in een situatie terecht waar we in Dallas, Texas zitten en meekrijgen dat vanuit de lokale regelgeving op het moment dat je in contact bent geweest met iemand met COVID, je in quarantaine moet. No questions asked.
En dat maakt het dan moeilijk, want dan maakt het niet uit of je 0 COVID-gevallen hebt in je actieve selectie, maar dan moet je in quarantaine. En dat is de situatie waar we ons helaas in hebben bevonden, waardoor we genoodzaakt waren met CONCACAF om deze hele pijnlijke en moeilijke conclusie te moeten trekken. Toch, ja, bisa sini kimi kasi pergunta aqui na Leandro Bacuna. Bacuna pa abo, então abo ku akan traject que um traject com nós tem tacana, nós de 3 Gold Cup começar a participar. Dus Bacuna, dus dit was onze derde keer in de Gold Cup. Voor jou als speler, hoe voelt het eigenlijk als speler om dit ja, te missen? Então, preferível vou contestar na papiamento, mas só opende na pessoa mesmo cos, o me mirar segura um cara, não também tá triste, porque sabe que bom mensagem tá para não como um jogador que bota sinte o aqui, uma oportunidade de traject com nossa canal, ja, aqui dá, nós queda cortico. Trainen, ze wouden graag dat ik een papierment zou beantwoorden. Dus ik laat het zo weten. Voor de mensen Curaçao. Zie, na misa nossa quebrar, meu coração da quebrar. Passou, vanaf de eerste dag, want je bent V2 primeiro dia, uma join in nationality in Curaçao, uma join com Curaçao. En toen, maar doen tudo no qual que me tinha me culpa para me pôr a milhão resultado de Turwega. En de coco passa o aqui, nos não por ajuda, nos não por ajuda, so não tá coco nós tá aqui, so nós tá para ready, nós tá não preparação para Wega, para tuco hotel, tuco confederação a regra, para não tuco tá regra bom, que man, nós tá quebrar as plug, as national team, nós tá quebrar, mas nem vou dormir também. Assim, para ir cama walking, não vou sair de cama. E um motor de nosso time, portar, estava na last Gold Cup, quando sai nunca, que man, quando sai com outro bacana, que man, a mim assim, de não para mim só, se me tá me dando 30 anos, outra ano que me tá 30 anos, eu tenho algum motor de nosso time, o portada tá last platform para não por mostra aqui na tinta na curva. Kina po atriba wegi bala kina po mostra ti pari de nos team wo kita misi boa na no din team ande ko kita Gold Cup ta um platform opinete turene po mostra na level de futebol por po é mas que um team na misi da MLS ou que tá outro even ja maar trainen na misi zo trainer gezegd heeft het is heel jammer want er zijn heel veel spelers die op dit platform kon laten zien wat ze konden. En a mensagem, mano, a minha visão foi de meu coração não está quebrado, ou quebrar. Minha última pergunta me se na presidente da Federação de Futebol Curaçao, Shaina Lache. Shaina, eu aqui forçar, dus met andere woorden, hebben we het nu heel slecht met die om niet meer meedoen aan die Gold Cup. Wat volgt er nu voor ons nationale elftal? Que tu sigue hoje ainda, o aqui uma situação roupa delicada, não sei o que da for, pero tem trajeto que tem que seguir cana, nós tem a Nations League outra ano, pero mientras tanto hora aqui para nossa seleção sigue perform, leven doorspelen, que quando vai seguir o para nossa seleção, porque é importante para nossa hora aqui, obviamente para nós vai perder a oportunidade de recorrer ponto em Gold Cup, outra seleção na situação, que quando sigue o para nossa seleção o Egan amistoso e sobrar os na ronda de seleção nacional principal de Curaçao. Oké, Khalili, maar ik zal je wel in het Nederlands beantwoorden. Want ik wil dat onze technisch directeur, de heer Kluiver, wel goed op de hoogte is van. En zowel ook de lokale bevolking. Dus misschien gaat het tweetalig worden, Papiaments Nederlands, dat je het weet. Ten eerste, we moeten
deze knockout herstellen. Dat is ook de reden, ongeacht de infectie, dat ik hier ben. Als federatie. Als voorzitter, dat je naar je nationale team werkt, de eenheid terugkrijgt, het herstelperiode, waarbij ik zeer rekent op mijn technische staf, op de captains. Ik kijk richting Bakuna en anderen, dat we de eenheid vormen als een nationale selectie. Ten tweede, we zijn een zeer beoogde selectie. Met betrekking tot de World Cup classificaties en wat eruit zal voort zal duren, daar zal er zeker mogelijkheden zijn voor vriendschappelijke wedstrijden over wedstrijden. Vooral op de kwaliteit die wij spelen. Hopelijk krijgen we uitnodigingen en dat die uitnodigingen zullen leiden weer tot de eenheid en teambuilding van het nationale selectie dat wij zijn. Ten derde, gedurende de algemene ledenvergaderingen, die de waarde van de CONCACAF en de CFU, hebben wij contacten gemaakt, waarbij de mogelijkheid bestaat voor overwedstrijden in Parijs tegen de Afrikaanse landen, uitgaande van de Frans sprekende eilanden hier op Curaçao die ons erbij willen hebben. En ook van de mogelijke andere uitnodigingen die we kunnen krijgen om te spelen. Dat is de richting waar het gaat. Als eerste wat we moeten doen is zorgen dat iedereen gezond thuis komt. Als tweede de eenheid blijven behouden, versterken. En zorgen ervoor dat de nationale selectie ready is om door te kunnen gaan met waar ze voor staan. Met hetzelfde hart en ziel dat we alles bevochten hebben en gestreden hebben en door blijven gaan. En vanuit het bestuur uit zorgen dat wij de mogelijkheden aanbieden dat de nationale selecties wel degelijk kan op de wereldplatform bewijzen van Curaçao wie we zijn, zoals we bewezen hebben, en dat we van hieruit nog sterker voort zullen duren. Hopelijk heb ik je antwoord correct beantwoord. Heb ik je vraag correct beantwoord? Anders hoor ik het wel, dan zal ik het verder vertellen. Yes, yes. Ahora sí me quisiera, como última pregunta na Asa, Bakuna hace un punto interessante. Ik sprak over laatste kans voor vele jongens van ons in de Gold Cup. En met andere woorden hebben we te maken dan met doorselecteren. Een nieuwe lichting Curaçaose roots spelers in onze selectie in de toekomst. Hoe zit het en toe, ja, is het mogelijk om dadelijk van die jongens te kunnen selecteren in onze nationale elftal? Nou, ik denk dat dit vooral een vraag voor de technische staf zou moeten zijn. Maar Patrick, ik zal je niet meteen voor de leeuw gooien, laat me het maar zo zeggen. Kijk, in elk elftal, elke nationale ploeg, op een gegeven moment heb je te maken met doorselecteren. Maar in de situatie waarin wij nu zitten, met wat wij net hebben meegemaakt, nog geen 24 uur geleden, is dat niet iets waar we vandaag nu mee bezig zijn. Het is een traject wat je al langer mee bezig bent, wat je al langer beoogt. Dus het is nu niet, even voor alle duidelijkheid, we zijn uit de Gold Cup, we gaan als gekken doorselecteren. Daar is heus een plan achter, daar is ook een plan de toekomst achter. En daar zal ook eerst, hoe dan ook, vanuit de technische staf dat bepaald en beoordeeld worden wie we wanneer nodig hebben op welke plek en wie voor welke interlands uitgenodigd zal worden. Maar het is voor alle duidelijkheid, een nationale ploeg werkt ook met een toekomstvisie en een plan. Dus dit zal niet ad hoc gebeuren omdat we nu uit de Gold Cup liggen. Dit zal aan de hand van de visie van de technische staf plaatsvinden. Patrick, als jij nog op- en aanmerkingen hebt? Kan je zeker aanvullen hierop. Natuurlijk zijn we bezig met het doorselecteren. Ik bedoel, we hebben hier al een debutant die zeker zou gaan spelen. En dat is Nigel Thomas. Dus in elk nationaal team moet je doorselecteren. Dus ook bij het Curaçao nationale elftal.
En we hebben heel veel spelers die kunnen uitkomen voor ons team. Dus en is duidelijk dat doorselecteren natuurlijk van toepassing is. 100%. Yes. Dank je, señor Ruiter. Tem mais personen que als je preguntas. Zijn er nog andere media, personen die graag een vraag willen stellen? Ik zie niemand. Oké, ik zie hier Vigilante. Uw naam alstublieft en u kunt dan uw vraag stellen. Feliz dia, met broertje Renis, die Corante Vigilante. Met die pergunta para Hasna. Hasna, nós cumpre cultura e regra não que estava tendo para com CACAF, o meta para a participação de Volta. Let me translate por pregunta eventjes. Er wordt de vraag gesteld of wij hebben voldaan aan alle protocollen, toch broertje, als ik me niet vergis, van CONCACAF die zeg maar COVID-related zijn in dit geval. Ik durf te zeggen dat we niet alleen hebben voldaan aan deze protocollen, maar dat we een stapje verder zijn gegaan. Los van het was je handen, doe een mondkapje op. En nou ja, the usual, als je een teamverband bent. En wat ik ook al in het begin heb uitgelegd, we hebben zelfs extra getest dan nodig is. En ja, het is helaas de situatie waar we in zitten. Maar om je vraag even concreet te beantwoorden, ja, wij hebben voldaan aan de eisen van de CONCACAF. En de CONCACAF sterker nog, heeft ook een hele strenge controlemechanisme. Waarin we ook testen moeten laten zien, testen moeten inleveren, van tevoren moeten inplannen. Zij hebben dit hotel ook voor ons geboekt. Zij hebben ook transport voor ons geboekt. Dus wij hebben voldaan aan alles waar wij aan hebben moeten voldoen. En helaas hebben we ons alsnog in deze situatie bevonden. En ik denk dat het ook goed is om, hoe dan ook voordat dit verhaal nog verder gaat leven dan dat het moet zijn. Nogmaals, qua nationale ploeg hebben we voldaan aan alles. Er zijn altijd elementen die je niet in eigen handen hebt. En denk daaraan ook aan het feit dat je ergens naartoe moet reizen, wat je niet in eigen handen hebt, en ook een commerciële vlucht. Dus hou daar ook rekening mee dat dit een van de mogelijke scenario's had kunnen zijn. Maar COVID-wise, protocol-wise, ook FIFA-reglementen, CONCACAF-reglementen, hebben wij voldaan aan alles wat we hebben moeten doen. Oké, dank je voor contesta. A seguinte pergunta para o presidente. Presidente, nós vamos seguir inteiro trajeto de seleção. Nós que me corso completo, nós número 2. Tava de uma maneira que tava a situar e o que não tem a ver com seleção, nossa promoção, contato com a prensa, contato com o fanático, etc. Através do último visto por estar semana e luna, e cambio relativamente remarcável. Não de amiso como membro de prensa deportivo, pero também a direção de fanático principalmente. Então, se isso é mais principal quando é número 2 que nós para a B. Mirando tudo o que passa, tipo agora aqui, presidente lobista com a Baibon, lobby em cambio, of o sigue assim aqui, seita 1, anto 2. Presidente, tem motivo que eu tenho que visar até aqui, mas eu tomar meu retiro. De incommissamento, in het begin heb ik gevraagd om het vragen in het Nederlands te stellen. We hebben Patrick erbij als technisch directeur die het Nederlands spreekt. En die moet ook kunnen volgen. Dus ik hoop dat degenen die de vragen stellen zich ook aan het verzoek zullen houden. Dus dan ga ik proberen wat de heer Renes gevraagd heeft, even in het Nederlands te zetten en dan zal ik in het Nederlands beantwoorden. Het gaat erom op de communicatie tussen de federatie en de lokale media's, zoals geschied is, correct is of niet geschied is, en dat de lokale media vinden dat ze tekortkomingen hebben met betrekking tot het informatie verkrijgen vanuit de federatie. Vanaf maart
Als voorzitter vanuit de federatie, vanuit het systeem dat wij werken, hebben wij aangegeven en getracht zo goed mogelijk vanuit het kantoor, zowel op internationaal als nationaal niveau, de beste informatie te kunnen verschaffen in het belang van voetbal, lokale voetbal en ook internationaal voetbal en nationale selectie. Ik ben op de hoogte van dat er een ontevredenheid bestaat. Het heeft mijn aandacht en ben bezig eraan te werken en te evalueren waar het niet correct loopt, om die recht te kunnen trekken in een vorm dat het goed zal kunnen functioneren en dat de informaties wel degelijk bij alle media, zowel op internationale vlakte en lokale vlakte terugkomt. Wat ik wel even aan wil geven is dat het opstellen van Curaçao United, FFK, Facebooks, de websites enzovoort zoals het afgesteld is, als een platform moet dienen dat iedereen de informatie kan krijgen. Het verbaast mij dat vanuit een Spaans spelende voetbalteam iedereen op Curaçao via de website alles weet te horen, maar van je nationale selectie niet. Die wil ze direct in de handen hebben. Terwijl we wel degelijk alles posten en zoveel mogelijk verschrijven op de nationale vlakte, internationale vlakte, waar we heel goede reactie hebben. Maar het heeft wel degelijk mijn aandacht, waar ik eraan ga besteden. Met betrekking tot uw vraag, of dit betekent dat ik mijn stoel moet inleveren bij de federatie, omdat er een COVID-infectie plaats heeft gevonden in de nationale selectie, dat is des leden. Als de leden tegen mij vragen, Shaheen, wij vinden dat jij de schuld draagt, al draag ik de uiteindelijke verantwoordelijk voor de federatie. We willen de stoel terug, het stoel van hun. Ik heb geen lijm aan mijn zitvlak die mij op het stoel plakt. Het is niet van mij. Ja? En als de lokale media's allemaal vinden, onafhankelijk, dat zij op speculaties of volgens hun niet correcte of te weinig informaties hebben, dat het leiding dat ik geef aan de federatie niet correct is en dat ze dat willen blijven promoveren in die richting uit, dat is een goed recht. Mijn insteek is dat het voetbal, zowel lokaal, nationaal, dames, internationaal, zo goed mogelijk te blijven promoveren. Er zijn structuurveranderingen plaatsgevonden in onze marketingafdeling, nieuwe websites opgezet, Facebook enzovoort, waar daar informatie bij gaan en daar kunnen ze het ook van afhalen, net zoals ze van alle andere internationale organisaties afhalen. Zo wil ik dan je vraag beantwoorden. In mijn eigen evaluatie als leidinggevende in het bestuur, denk ik dat wij als bestuur wel degelijk alles hebben gedaan om onze nationale sollicitatie een platform te voorzien waarbij zij goed zouden moeten en kunnen functioneren. Dat is dan mijn antwoord op uw vragen, meneer Reyners. Ik zie hier dat mevrouw Elage haar hand even heeft opgestoken. Ja, ik zou graag wat willen toevoegen, zeker ook eigenlijk ook aan de fans, zijn broertjes, ze hebben fanatico nang vooral. Het is mij niet ontgaan, ik ben gisteren in een stuk of, ik wil zeggen best wel vaak getagd op een Facebook post, waar ik normaal niet op inga, maar dat ga ik nu bij deze wel doen. Voornamelijk ook voor de groep Nostalgisch Dos. Nostalgisch Dos, Nostalgisch Dos Tour. Zijn ook Nostalgisch Dos fans aan de ene kant, nationale selectie aan de andere kant. Dus bij deze taal mensaje para fans. De momento que nos sali, veja quarantaine aqui comita na Curaçao, ga ik persoonlijk contact opnemen met degene die deze post hebben geschreven. Dat ik op het moment dat ik op Curaçao ben. En dan gaan we ook zitten met de fanclub. Dus we zitten trabalting para fanático na, zitten trabalting com informação die nos banden, die banden die AFK, die banden die nationale team
van ons llega naar een acuerdo, zodat we elkaar tegemoet komen, ook vanuit de fans en vanuit de nationale ploeg. Want uiteindelijk hebben we de fans nodig. En het zijn niet alleen de fans, het is elke Curaçao, iedereen die Curaçao een warm hart toedraagt. En dat is hoe ik ook in elkaar zit, los van als persoon. Het is ook hoe het team in elkaar zit. Als er werk is om te verrichten, dan gaan we dat werk ook verrichten. We hebben gezien wat voor stappen we hebben genomen in een hele korte tijd. En we're just getting started. Dus ook aan de fans. Ik ga het als een uitnodiging zien. En bij deze, ik accepteer ook deze uitnodiging. Laten we samen gaan zitten. En dan gaan we ook echt een Nostalgisch Dos creëren. En een Curaçao United. Want zo gaan we verder. We moeten samen verder. Ik zie ook dat de heer Bakuna zijn hand heeft opgestoken. Heer Bakuna, wilt u hierop reageren? Ja, ik wil iets heel kleins zeggen. Ik wil op de vraag van meneer even wat zeggen. Hij zei heel duidelijk dat de president het niet goed heeft gedaan of denkt dat hij moet opstappen. En daar wil ik even op inhaken. Ik denk toch, hoe je het ook wendt of keert, of hoe je het draait, eromheen draait. De president heeft hier helemaal niks mee te maken. Ik bedoel, wij als ploeg hebben dit opgelopen. En wij als ploeg zijn de eindverantwoordelijk voor dit. Ik bedoel, de eindverantwoordelijk is uiteindelijk de president. Maar wij als ploeg hebben dit opgelopen. En wat de president voor ons heeft gedaan in de korte tijd dat hij er is. En wat de trainingsstaf en alle staf, met name Hasna, met name de president, met name iedereen die achter de schermen werkt, voor ons gedaan heeft, kunnen wij nu niet de schuld gaan geven van wat er gebeurd is met COVID. COVID zit around the world. Ik bedoel, je kan het oplopen waar dan ook. En dan praat ik weer waar ik mee ben begonnen. Het is gewoon heel ongelukkig dat het ons nu geslagen heeft. Het kon ons in november slaan. Het kon ons in oktober slaan, in maart. Ik bedoel, het kon op elk moment komen. Dat het nu is gekomen, zijn wij ook triest om. Maar dan kunnen we niet de eindverantwoordelijk gaan geven aan de president. Die kan er helemaal niks aan doen. Die heeft hard gewerkt om ons hier te krijgen. Dus ja, om je vraag te beantwoorden, ik denk niet dat de president moet opstaan. Want ik heb heel veel respect voor de president, voor Haastna, voor iedereen die hard gewerkt heeft voor ons. En Ja. dat wou ik even zeggen. Ik ga voor mijn beurt hoor, want ik heb mijn hand opgestoken, maar ik ga ook voor mijn beurt. Broertje, die vraag heeft heel veel losgemaakt, zoals je ziet. Ik kan de woorden van Leandro beamen. Alle mensen die hier hebben meegewerkt. Hasna, Shaheen, het hele team dat we hier hebben. Gaan we nu niet de vingers wijzen aan mensen. Echt niet. Zo zijn we niet begonnen. Zo gaan we ook niet eindigen. Dus voor mij, Shaheen is een fantastische president en die gaat niet weg. Sowieso niet. Dat is wat ik denk en wat ik voel. En we zijn als een familie hier zo. Dus het is bij ons overkomen. En we moeten hier samen uitkomen. Ja, en we gaan geen vingers wijzen. En wij verwachten staan. Want het is het makkelijkste dat dit nu ons is overkomen. Wij zitten hier in de Pinari. Wij zitten hier in quarantaine. En dan wil je ook nog dat wij de vingers gaan wijzen naar mensen uit onze organisatie. Dat is onmogelijk natuurlijk. Dat kan niet. Dus ik zeg nogmaals, wij verwachten ook van jullie onze steun. Jullie moeten ons steunen in deze situatie. Want het is heel makkelijk. Als dingen goed gaan, ja, dan is iedereen wil erbij horen. Maar als het verkeerd gaat, dan gaan we vingers wijzen. Nee. Zo zitten wij niet in elkaar. En zo gaan we elkaar nooit verlinken. Nooit. Dus het gaat nooit gebeuren. Dus voor mijn gevoel is Shaheen een fantastische president. Hasna heeft het echt ongelooflijk ingevuld. Wat zij allemaal doet, weten jullie niet eens. En dat kunnen alleen de mensen zeggen die hier met haar en hem werken. Ja? En ik word nu een beetje agressief, want ik kan hier niet tegen als mensen gaan aanvallen op mijn familie. En dat mag ik ook niet permitteren en dat ga ik ook niet doen. Want dit is mijn familie en wij doen de dingen zo goed mogelijk en zo sterk mogelijk als een familie. Dat wil ik even vertellen.
Sorry dat ik voor mijn beurt ben gegaan, maar dit moet ik even vertellen. Dank u wel, heer Kluivert, heer Bakuna, Hasna en president De Elage. Ik zie hier de heer Edson Everts. Heer Everts. Goedemorgen iedereen. Edson Everts hier met de Portawe. Mijn vraag is, hoeveel spelers zijn positief getest? En wat gaat er nu gebeuren? Blijven de hele team voor 14 dagen in quarantaine daar in Texas? Of wat zijn de plannen voor the future? Mag ik deze beantwoorden? Ja, maar moment, aan wie is de vraag gesteld, meneer Evert? Het zou goed zijn als u zegt en u de vraag heeft gesteld, dat we het kunnen beantwoorden. Ik denk dat het degene die dit best kan beantwoorden, Hasna is. Hasna, neem jij het even over? Ja, ten eerste gaan wij niet bekendmaken om hoeveel spelers het gaat en zeker ook niet om wie het gaat. We worden van alle kanten benaderd met de vraag wie is besmet, wie niet. Dat gaan we niet bekendmaken. Reden waarom heeft ook te maken met de privacy van de spelers. En laten we ook hebben over de safety van de spelers. Dus die cijfers vooralsnog houden we voor ons. Het gaat om een deel van de selectie, zowel spelers als staf. Tot nu toe zitten we in een situatie waarin we van de CDC, dat is de, als het ware de healthcare van Texas, van de staat van Texas, de healthcare department van de staat van Texas, zijn we verplicht om te isoleren en in quarantaine te zijn. Dat is ook de reden dat we niet kunnen spelen. Dus ook spelers en staf die negatief hebben getest, zitten nu in quarantaine. Zoals je ziet zitten we allemaal op onze kamers. De regelgeving hier leest dat als je gevaccineerd bent, je na 5 dagen weer PCR-test moet doen. En komt die er negatief uit, mag je op dag 7 eruit. Wij zullen om de 2 dagen blijven testen, iedereen, om te blijven monitoren voornamelijk ook. En om de gezondheid van iedereen. Maar daar gaat het uiteindelijk om. Het is een vreselijke situatie. Maar we hebben te maken met een een super serieuze virus die de hele wereld al bijna 2 jaar in zijn greep heeft. En wij moeten er nu ook voor zorgen dat iedereen zowel fysiek als mentaal hier gewoon goed uitkomt. Dus om je vraag te beantwoorden, ja, we zitten allemaal voorlopig in quarantaine. En we blijven testen en we zullen ook hier blijven tot de laatste persoon negatief getest veilig naar huis kan gaan. Als het je vraag een beetje beantwoordt. Meneer Everts, die más pregunta. Heeft u nog meer vragen, meneer Everts? Nee, dat is alles voor mij voor nu. Dank u wel. Ik zie nog de heer Patrick Kluivert. Die heeft de hand op. Wilt u nog hierop reageren? Nee, dat heb ik net al gedaan. Ik ben net voor mijn beurt gegaan. Sorry dat ik dat heb gedaan, maar ik heb mijn zegje al gedaan. Dank u wel. Ik zie hier nog Vigilante nog met de hand opgestoken. Heeft u nog vragen, meneer Renes? Zie, eigenlijk. Dat in de Ja, we horen u helemaal. Zie. So, agora ating makaya-phone at bakuna na palabra. Eigenlijk, di mi banda tambe, mi te lamenta ako, fos nanga ba yasin nagi kuno seleksyon sigur, mi sa tambe ko nota nos nyunga kana piki COVID, anto di mi banda pronto recuperação para interseleção. Motivo de me pergunta, e seguro me te dirigir na bakuna, na presidente, nota precisamente para COVID. Pero a base de último semana e luna na maneira que atraha. Daqui reportar a de seleção é parte que orbotei, bo por macmen, pero tem hobby com outro que não tá bem bom. O comandante ele não se aceitar. Se não se aceitar falta, não se poderia ter, não se possível para o futuro. Pero se não está se terco e não quer aceitar, não está correndo para a verdade, então eu não sou para adiante. Então a mim seguro de minha coisa, me tá se os mag para com o trabalho, para com a seleção, para o futebolista não e para o corso. Então esse é o motivo netamente me traz. E como então não disso é amplo, para enviar muito largo, foi que dia de rueda de prensa. Nossa rueda de prensa neta de aluna par de semana passada, tá passou, tava de time fanático para o estádio. Pero me que se assim pergunta, pode perguntar, pouco comunicar com o técnico, pouco comunicar com o dirigente, mas eu obviamente comunicar com o presidente, ainda contestar minha chamada, nem me app não. O comandante ele diz, não para me que bem baixa bom, pero para tu rende da altura que coisa não tá. Então, apesar de tudo isso devidamente, me te sigue voar e me te sigue
no selección nacional, pasó, este na mi pecho dame, pasó mi también la pasó. Quando me quiero usar bombom, vacuna. Como não sei que ter privilégio, esse ditador emotivo. Mas aí era uma decisão por o mundo. Sa, vou comunicar para sa, depois 8 horas da noite, nós está aí. Lo que o CONCACAF manda, é ficar forward para nós. Para nós que comunicado de prensa que manda. Que comunicado de vida dentro de nós. E não foi o mundo tá comunicar, explica quando para o corso, o que decisão tá aqui. Não usa, como usa até aqui, diferente. Dias, me quer falar, Burato. Dias, me quer falar, Burato, como presidente. Ok, então vai contestando o holandês também, meneer Renes. Ok, não problema. Er is een structuur binnen een federatie. En de structuur moet gerespecteerd worden. En naar aanleiding dat jij aangegeven hebt dat je het vuile was buiten aan het hangen bent, je bent meer dan het vuile was nu buiten aan het hangen. En ik ga je verder beantwoorden. Je hebt mij vragen gesteld, ik heb je antwoord geschreven, je hebt geschreven wat ik jou niet verteld heb. Dat is de reden waarom ik jou niet woord te woord sta. Ben van der Heijden gelijkwaardig. Jullie schrijven niet wat ik zeg en jullie schrijven anders wat jullie denken. Dus dat is jullie goed recht. Jullie hebben het recht om te schrijven. Jullie zijn de journalisten, dat is wat jullie moeten doen. We hebben een systeem en wij hebben gezegd, ik hou me aan het systeem. Onze marketingafdeling beantwoordt jullie. Zijn er jullie niet mee tevreden of komt het niet goed terecht? Alle bonheur, dat respecteer ik. Met betrekking tot persconferentie, zoals je aangegeven hebt, dat we mensen nodig hadden in het stadion. Dat is niet waar. We hebben een persconferentie gegeven omdat het de mogelijkheid was om de persconferentie te geven. Want we zaten in het hele COVID-gebeuren waarbij het niet gegeven was enzovoort. Ze hebben heel veel kritiek op gehad. Vandaag ervaren we precies de reden waarom wij eigenlijk geen persconferenties of waarom wij de technische directeuren en coaches niet te woord hebben laten staan aan anderen. Precies waarvoor wij hebben voorbehoed, zijn we vandaag aan het ervaren. Dus wat je nu aan het vertellen bent, in de vorm vertellen, dat iedereen dat wil, klopt niet. Ten derde, het is heel makkelijk, je moet heel makkelijk zeggen. Ja, er is verandering. De verandering loopt niet goed in de structuur enzovoort. Wij lopen vooruit op het digitalisatie, het modernisatie van het wereld is. Er wordt tekort geschoten, daar zijn we mee bezig. Als dat in mijn schoenen wordt geschoven, accepteer ik. Dus wij verantwoordelijk en ik ben het. Maar ik ga niet mensen beantwoorden die mij iets vragen en ik geef een antwoord en die schrijven het anders op en dan moet ik een hele publieke discussie aangaan. Dat ga ik niet. Dat ga ik niet doen. En dat is de reden waarom ik jou ook verder daarna niet te woord heb gestaan. En Ben van der Weijden weet het ook van zichzelf en ik heb hem hetzelfde gezegd. Want Ben heeft 3 keer achter elkaar andere dingen opgeschreven en dan is hij zelf excuses op de app gaan aanbieden. En met zulke mensen is het moeilijk dan bepaalde discussies aan te gaan. Dat is de reden wat ik zeg. Dus het vuile haast buiten hangen. Bepaalde vriendschappen proberen te beschermen, publiekelijk te beschermen. Hun tegen de federatie in, helpt niet. Dus ik ben ook even bezig om te denken, dat helpt niet. Er zijn structuren bezig, het loopt niet smooth, maar die moeten wel opgezet worden en doorgewerkt worden. En dat is dan wat ik werk aan wil geven. Zijn er mensen die niet eens zijn in het publiek met mijn beheer, denk ik dat zij dan voorzitters of gedelegeerden moeten worden van de verenigingen, waarbij ze mij dan bij de volgende algemene ledenvergadering kunnen stemmen en mij afzetten en anderen zetten die het wel beter kunnen doen. Dat is dan wat ik wil zeggen. Het stoel is niet van mij, het is van de vereniging, het is van de federatie. Daar blijf ik mij mee. Maar het verdraaien van woorden in de pers en denken dat mensen verder gaan reageren, dat doe ik niet. Dat doe ik nu wel publiekelijk te worden. En dit is dan de laatste keer dat ik erop reageer. GS, het woord is aan jou. Je mag het verder vergaderen. Ja, dank u, presidente. Mi quero pedir durante di media la nostra nos mes de tema de AUE, qualta e bienestar di nos seleção e conosce seguir verder e saúde di nos endena. Senhor Reines, de vigilante, tem mais perguntas tocante de seleção na Dallas agora aqui? Margaret, als ik heel even mag, sorry Gias. Pas op aan Sunku afval, meneer Reines daarmee in de reden net. Meneer Ababisa, sorry, PC, normaal met de lagatoriënde papia het hele verhaal uit. Maar in dit geval, met in de algo, toch meer ook reageren. Ripa, ik zou graag willen reageren op het volgende wat je net hebt gezegd. FFK heeft een persbericht uitgestuurd op het moment dat het duidelijk werd dat er überhaupt vraagtekens waren. Want nogmaals, wij waren van plan om gewoon te spelen. We zijn ook
bereid om iedereen te informeren. Maar wat we niet gaan doen, is privé-informatie van mensen uitsturen. Dat gaan we niet doen. En dat is vervelend als mensen dat graag willen, maar dat zullen wij niet doen. At the end of the day hebben wij met CONCACAF samen een beslissing genomen. Dus als je ook goed leest, is het niet een e-mail van CONCACAF wat is doorgestuurd. Er staat heel duidelijk een statement vanuit FFK en CONCACAF gezamenlijk. En dat weten we, want we hebben ook geholpen om die statement te schrijven. Waarin ook beschreven staat dat deze beslissing is genomen en wat de vervolgstappen zullen zijn. Dus precies op het tijdstip dat dit online is gegaan bij CONCACAF, is het verstuurd naar de pers en is het ook online gegaan op CuraçaoUnited.com. Dus dat is even een stukje wat ik wilde meegeven. En daarnaast ook qua media, luister jongens, we moeten dit samen doen. Dus we gaan niet blijven vechten, federatie aan één kant, media aan de andere kant. Als op een gegeven moment, als voetballiefhebber, als voetbalschrijver, laten we het maar zo benoemen, moeten we op het punt komen waar we elkaar tegemoet komen. En op dit soort platformen vingers wijzen en smijten met modder, dat heeft geen nut. Dus laten we elkaar vooral ook blijven helpen en blijven groeien. En broertje, wat ik jou ook vaker heb gezegd, hou mij scherp, maar ik hou jou dan ook scherp. Dus we zien dan als de crisis. Maar om dit op deze manier te doen, dat gaan we niet doen. GS, verder graag. Ja, is nou toch even aanvullend, ik neem het even toch over. Er is een hiërarchie op internationaal gebied. En die moeten we respecteren. Dus als de CONCACAF ons benadert met bepaalde verzoeken voor een gezamenlijke persconferentie of een perscommunicatie, moeten we dat kunnen respecteren. Maar zoals iedereen zegt, men weet niet wat achter de schermen gebeurt. De discussies met CONCACAF gisteren met de uitlekking van een beslissing dat iemand anders eruit zou gaan, zouden wij het niet hadden wisten. Dat het een uur lang heeft geduurd met de voorzitter van de CONCACAF, met de secretaris-generaal, met de competition managers, omdat het ons niet te woord is, omdat het wel in Guatemala iets is uitgelopen dat wij niet wisten. En de hele discussie waar wij bij hebben aangesproken, waarbij zij mij even lief hebben zoals wanneer Renus mij lief heeft nu, ja, weet niemand. Ik laat Curaçao onder geen enkele voorwaarde tekortschieten in niks. Dat heb ik nooit gedaan als sporter, als dirigent, als Olympic coach en in geen enkele vorm. Ik vertegenwoordig Curaçao met hart en ziel. Dat wil ik goed begrepen, want CONCACAF heeft mij niet lief na mijn uitspraken gisteren richting hen met wat er gebeurd is. Als jij mij vraagt voor een samenwerkingsverband en achter mij om loopt een lek los, dan stel ik je ervoor verantwoordelijk. En dat heb ik hun gisteren ook duidelijk bekendgemaakt en laten weten, ja, met woorden die ik nu niet in het Nederlands kan uitspreken. Maar het zal zelf niet zo zijn. Oké, dank je, GS. Het platform is voor u. Dank u, begrijpelijk. Nog laatste vraag, de heer Renus. Ik hoor u niet. Heer Renus. Ik denk dat de heer Renus geen vragen meer heeft, hoor. Dank u wel, heer Renus. We gaan naar de volgende. Heeft nog iemand vragen? Buenos Sí, Ah, oké. Sí, pues como para Patrick Kluivert que dice tipo, pero un tecino no, ¿está claro? ¿Cómo es? Claro, meneer Renus, aquí me interrumpibo, señor Kluivert, no que dice di pabo. Ela bisa quiere que no te más preguntas, se no atende, no está sa, maar di mute of no está cosa, dus laga no juzga otro. Antes me pide, última pregunta di señor Renus para nos otra persona. Último. Não, de mim mais pergunta, com uma reação, na tanto senhor e senhora Elaje, senhor e senhora Elaje, que é para mim presidente, que está papiando com o nosso clube, pero não tem que nos tem hora para nos vai ter discussão. Danke para a pergunta, nós aqui para a seguinte pessoa, nós aqui da manter o respeito na outro. A seguinte pessoa, por favor, papia, cita. Gente más preguntas, si no nos sluit af rueda de prensa. Nou, ik zie niemand meer. Ook in de chat zie ik niemand. Ik zie dat de heer Van der Heijden zou willen vragen stellen, maar ik zie geen vragen van de heer Van der Heijden. Nou, dan gaan we afsluiten. Ik wil het woord geven.
Senhor Reynolds, sim, passou Brasil, não se trata outro com respeito, então ora nós prosseguir. Se não trata outro com respeito, senhor Reynolds, então tem que ter Senhor Reynolds, mas danke para o aporte, nós também na seguinte pessoa que tem pergunta. Extremamente agradecido, dame. Dina. Nou, er zijn geen vragen meer. Ik zie in ieder geval de heer Kluivert of Haasna. Wilt u nog wat bij toevoegen? Nee, ik denk dat als we afsluiten, dat we voornamelijk nu ook in een situatie zijn waar iedereen, waar we hopelijk kunnen rekenen op iedereen support. Wat ik al eerder aangaf, het is heel belangrijk nu dat we iedereen hier, zowel deel van de nationale ploeg ook, het hele team wat hier zit, op een hele veilige manier en zo goed mogelijk, zowel mentaal als fysiek, veilig weer thuis kunnen krijgen. En daar gaat onze focus nu ook naar uit. We hadden wat fantastische dingen om met jullie te delen. En een tip van de sluier daarvan, dat ga ik nu verklappen zonder overleg. Maar goed, sorry voor de rest van het team. Waaronder ook dus onze nieuwe uniformen en ons plan daarvoor. We zullen dat op een ander moment moeten gaan doen, maar het zal zeker wel komen. Alleen helaas niet op het platform, de Gold Cup, wat we hadden gehoopt. We zijn bezig, we hebben heel hard gewerkt om hier te gaan. Mijn hart is ook compleet gebroken, ook voor deze jongens. Ook voor Curaçao, mijn land, waar ik ontzettend veel van hou. Het is een onmogelijke situatie waar we in zitten. Maar het is wel de realiteit dat we in deze situatie zitten. Dus dan kunnen we van alle kanten met de vinger gaan wijzen. COVID is real, COVID is overal. Dus ook voor iedereen op Curaçao, stay safe, want dit is geen grap. En wij gaan in ieder geval aan onze kant onze best doen om onze jongens zo goed mogelijk te verzorgen. Om onze ploeg zo goed mogelijk te verzorgen. And we'll be back. We'll be back. En Los Angeles Doos is niet alleen voor de Gold Cup. Het is forever and always. Curaçao zit voor altijd in ons. Dus we gaan verder. En dit is een hele vervelende hindernis. Pero no se sigue. We will overcome this. Moet wel. Dank u wel, mevrouw Elage. Ik wil even toch de woord geven aan de heer Kluivert. Ter afsluiting. Ja, ik kan me volledig in de woorden van Hasna vinden. We hebben iets gestart wat fantastisch was. En het is ons afgenomen. Maar ook hieronder moeten we samen zijn. En ik merk dat bij verschillende mensen van de pers dat de samenhorigheid, de united, dat het er niet is. En we zijn een klein eiland. We moeten met elkaar zijn. En tuurlijk moet je tegen kritiek kunnen. En dat kunnen we ook. En dat kunnen we ook onderbouwen. Wat belangrijk is. Maar kom niet met kritiek waarop niks gebaseerd is. Alsjeblieft. Want dat is alleen maar afbraak op wat wij als team, als eiland mee bezig zijn om te versterken. En dat vind ik belangrijk dat mensen dat weten. Dat wij moeten samen zijn. Als klein eiland kunnen we heel veel presteren. Echt waar. Maar we moeten wel met alle neus dezelfde kant op gaan. En nogmaals, kritiek, perfect. En dat kunnen we ook onderbouwen. En als jullie gelijk hebben, geven we het ook toe. Maar niet kritiek zomaar om kritiek te geven, om maar een bepaald groep mensen van het eiland ook achter jullie te krijgen. Want dat is niet nodig. We houden allemaal van Curaçao. We zijn allemaal united. Dus ik vraag alsjeblieft, sta achter ons en help ons ook in deze vervelende situatie. Kijk, hier om in mijn kamer te zitten, heb ik ook niet voor gekozen. Niemand heeft ervoor gekozen. Wij willen vandaag spelen. Wij hadden vandaag moeten spelen. En ik ben de leider hierin. En ik voel alles van de spelers, hun frustratie om niet te kunnen spelen. Met alle respect, dat voelen jullie niet, mensen van de pers. Jullie voelen niet wat de situatie hier is. Echt niet. Ja, dan kan je lachen, maar het is echt zo. Dus, Masje, dankie. Dank u wel. Dank u wel, de heer Kluivert. Ik wil even kijken of de heer Bakuna nog hierop wil reageren.
woord van afsluiting? Jawel. Ik ben het totaal eens met de trainer. Ik bedoel, er wordt veel geroepen, er wordt veel gezegd. Maar precies wat de trainer zegt, ik bedoel, ik ben er ook mee begonnen, wat wij voelen. Ja, dat weet niemand eigenlijk. Ik bedoel, de hele ploeg is kapot. En ja, ik bedoel, we moeten gewoon sterk blijven nu. En ja, hopen dat het zo snel mogelijk voorbij is en dat iedereen weer aan het werk kan gaan. Dat iedereen weer kan gaan voorbereiden op wat dan ook wat er gaat komen. Dus ja, ik wil iedereen van de pers bedanken voor hun vragen, voor alles wat ze gedaan hebben. Maar we moeten verder en we moeten samen zijn, wat de trainer zegt. We moeten proberen als klein eiland samen te werken. En als de communicatie niet goed is, dan hebben jullie gasten daarvoor. Ik bedoel, ze heeft genoeg aan haar hoofd, maar uiteindelijk gaat ze proberen alles in orde te krijgen. Dus dat komt uiteindelijk wel goed. Daar ben ik niet bang voor. Dank u wel, de heer Bakuna. Last but certainly not least, de heer Elage. Uw slotwoord? Yes, ja, bedankt. Dank je voor het leiden van de persconferentie. Toen ik gisteren aankwam, heb ik direct opgenomen dat het nodig is dat wij het moeten doen. In afwachting van alle discussies en alles die we hadden met de CONCACAF. En het heeft plaatsgevonden. Hopelijk heeft hij verschillende luchten geklaard in alle opzichten, in brede zin des woordes. Nogmaals bedankt voor het opzetten en het functioneren als onderdeel van het kantoor, het bestuur en alles, GS. En laat ik het tot hier. Dank u wel. Tot de dienst, presidente. Ik wil iedereen bedanken. En ik zeg dit namens kantoor, maar ik zeg dit toch wel namens Curaçao. Heel veel sterkte aan het team, aan al onze leiders daar, want jullie moeten de gemoederen hoog houden van onze jongens. En ik weet zeker dat we shall overcome. Nos taqueda Jesus. Dank na media por vossa presencia. Y si tienen cualquier pregunta, después con gusto nos lo atende esa aquí para orar en el cantor. Masha dank un feliz dia sabra. Turcos bom. Ayo. Daddy. Thank you.